Misschien is dan een held, maar helden in een stoel, voor duivels nog net bang. En dan lijst onder vuur, en het wordt als aan. Niet zomaar bedenken, de jongens dan nog niet zomaar bepraten. Niet zomaar bepraten, daar stond het nog net wist. Want hoe lang is het niet bij, waar alles tot zo loopt. Zie je